je een aantal bekende namen tegen wie je hebt gespeeld? Yeah, like LaMarcus Aldridge. Oh, echt? Yeah. Waarom heb jij de NBA niet gehaald? Ben je gelukkig? Zou je jezelf legende noemen? Hi, mijn naam is Jason Dourisseau en leuk dat je kijkt naar In Gesprek Met. Yes mensen, welkom bij de allereerste aflevering van In Gesprek Met. Tegenover mij Jason Dourisseau. Zeg het zo goed? Dourisseau? Ja, Dourisseau, ja. Jason Dourisseau. Legende van Donar. Zou je jezelf legende noemen? Ja, moeilijk voor mij om te zeggen, maar ja, ik heb hier voor een lange tijd gespeeld. We hadden heel veel succes samen met de club en andere spelers door de jaren. Dus ik ben trots van wat wij hebben hier gedaan. Ja, trots is wel echt het gevoel wat overheerst als je terugdenkt aan je tijd bij Donar. Ja. Voor ik heb hier gekomen, we waren niet echt een bekende club, zeker niet in Europa. Maar in mijn tijd hebben wij 5 kampioenschappen gewonnen. Volgens mij 3 of 4 bekers, ik kan niet herinneren. Ja. En wij hebben veel stappen in de Europese competitie gemaakt. Dus ja, ik vind dat ik ben heel trots van. Mag dan ook wel, denk ik. Ja. Oké, maar laten we teruggaan naar de roots. Want je spreekt natuurlijk heel goed Nederlands. Ja. Maar je hebt wel een klein accentje, dus ik denk dat de meesten dan wel, is helemaal niet erg natuurlijk. Ja. Maar ik denk dat de meesten dan wel hadden geraden, want je komt uit de United States, Amerikaan Ja, natuurlijk. klopt, ja. Amerika, ja. Amerika. Waar uit Amerika kom je vandaan? Ik was in Omaha, Nebraska geboren, 1983. Het is een soort van Midwestern city. Groot, maar niet te groot. Ja, 1 tot 10, ik was altijd gek op basketbal. Toen ik 3 was, ik kan herinneren, mijn vader elke zondag hij heeft naar de Chicago Bulls gekeken. Oh, ja. Want zij komen op national TV en zij hadden ook WGN. En dat is de network van Chicago. Okay. Maar je kan het ook zien in Omaha. Maar dat is 8 uur rijden of zo. Dus ik was altijd kijken naar de Chicago Bulls en Michael Jordan. En dan mijn vader heeft mij een kleine hoop gekocht. En hij plaatste het in de garage en ik was altijd bezig aan het spelen. Dus ik wist toen ik jong was, ja, ik wil ook net als Michael Jordan. Ja. Dus wat was Michael Jordan ook echt jouw... Ja, dat was echt mijn heel idool. Klopt. Ja. En daarom heb ik begonnen met basketbal. Maar laten we doorgaan naar jouw tienerjaren, dus van 10 tot 20 ongeveer. Ja. Dan ga je naar college basketbal, ouder, ga je naar de colleges toe. Ja. Hoe is dat, wat is jouw route daarin geweest? Zeg maar? Ja, je moet denken dat in Amerika je kan vergelijken basketbal met voetbal hier. Ja. Dus je begint in de jeugd basketbal te spelen met het team. Ja. En dan rond leeftijd 11, 12 heb je gewoon select teams waar je moet try-out. En je wordt voor gekozen. Draft. Een soort van, Ja. Scout eigenlijk. Ja, ze hebben een programma, heeft de try-out. Ja. En van de try-out ze selecteren. Ja, zullen selecteren, ja. En ik was goed toen ik jong was, van leeftijd 10 tot 13 was ik nog steeds klein. 14 of zo. En dan ik ging naar high school. Ik had een heel goede 7th en 8th grade, dat is leeftijd 12, 13. Oh, ja. Ik ging naar privé school en wij hebben alleen 2 wedstrijden in 2 jaar verloren. Ja. Ik was een van de beste spelers en ik heb ook select ball gespeeld en het was pretty good. En dan ik ging naar high school mijn eerste jaar, mijn freshman year. Ik was nog steeds een beetje klein. Heel dun, maar niet te lang. Ja. En ik heb gewoon freshman ball gespeeld. Je hebt freshman, sophomore, JV, varsity. Varsity is de hoogste niveau in high school. Ja. En dan tussen mijn eerste jaar en tweede jaar in high school heb ik heel veel gegroeid.
Oké. En in één keer was basketbal heel makkelijker. Weet je wat het Nederlandse woord daarvoor is, als je snel groeit? Nee, wat is het woord? Groeispurt. Ja, growth spurt. Ja. Growth spurt. Oh, is dat hetzelfde in... hetzelfde, Oh, ja. growspurt. Ik Ja. had een heel dikke growth spurt Ja. binnen 4 maanden. En ik kwam terug. En dan mijn tweede jaar was ik in de eerste 5 voor varsity. Ja. En dus ik heb 3 jaar lang varsity gespeeld. Ik was 2 keer All-State. Dat betekent dat ik was gekozen voor een van de beste 5 spelers in Nebraska. En mijn derde jaar heb ik had al colleges, they recruited me. Dus dat wilde mij naar hun school te komen. En ik heb voor Nebraska, University of Nebraska gekozen, my junior year. Beat Tennessee today. It has been so far a blowout. In the paint, Dourisseau slam! Dunk! Oh my gosh! And he also collapsed the backboard. Even voor de mensen die thuis niet weten. Nou, je vertelt over je colleges en dan ga je naar de universities. Maar hoe werkt dat systeem met de universities? Zeg maar, wat voor levels heb je? Wat voor verschillende niveaus heb je? Yeah, so in the NCAA you have Division 1, Division 2, Division 3, and then NAIA. Oh, ja. En dus normaal Division 1 is big time college sports. Je hebt daar wil je zijn, zeg maar. Ja, Division 1 je hebt ook kleinere universiteiten, maar je hebt, ze noemen het de Power 5 conferences. Ja. Je hebt nu is het veranderd. Je hebt Pac-12. In mijn tijd was het de Pac-10. Je hebt de Big Ten, maar de Big Ten heeft nu 12. En mijn school zit nu in de Big Ten. Okay. En in mijn tijd waren we in de Big 12. Je hebt nog steeds de Big 12, Big East, ACC en de SEC. So it's Power 6, zeg maar. Maar those zijn de grote scholen. En de school maakt heel veel geld van sports, TV money, shoe deals, Adidas, Nike's als sponsor. Hoe zorg je ervoor dat je naar die Holy Grail gaat? De Holy Grail natuurlijk, hè? De Power 6, Power 12 wat je vertelde, nu Power 10. Ja, moet je dus hoe kom je daar? Ja, moet je gewoon een heel goede high school carrière hebben. Ja. Ga je het echt op statistieken? Ja, statistieken, maar ook ga winnen. Moet je wedstrijden winnen. Maar je kan wel... Kijk, als iemand ziet potentiaal in jou, dan zij willen jou voor zijn universiteit. Maar moet je echt, het begint in de jeugd, zeker nu, is echt heel hoge competitie. Moet je veel werken, dat betekent in de gym met jezelf, werken op je vaardigheden, je lichaam, zorg dat je alles doet om te presteren tijdens wedstrijden. En in high school, als je goed doet, de normaal coaches komt. En je hebt ook AAU. Ja. En dat is de summer circuit. En ik denk dat is meer belangrijk dan de high school carrière nu. En je gaat overal Amerika, verschillende toernooien. Nu hebben zij, Nike heeft zijn eigen league, EYBL. En dat is de elite. Dus dat is de beste van de beste prospects in Amerika. Adidas heeft ook, ze noemen het de Gauntlet volgens mij. En Under Armour heeft ook een competitie nu. Maar in mijn tijd was gewoon AAU. Wij gingen naar Las Vegas, Californië, New York, overal Florida. En je gaat spelen tegen andere spelers voor college coaches. Daar zitten in de stand. En dat is hoe gaat het. Denk je ook dat het... ik heb er zelf in principe natuurlijk geen verstand van hoe dat echt in Amerika zelf gaat. Maar wat ik me kan voorstellen is dat het tegenwoordig misschien makkelijker is om jezelf in de picture te zetten. Om op te vallen bij coaches, bij scouts, weet ik het. Omdat je tegenwoordig natuurlijk social media heel erg hebt. Social media is echt booming. Hoe, zeg maar, is er echt een verschil in tussen nu makkelijker, misschien makkelijker gepikt worden door middel van social media of vroeger? Want vroeger in jouw tijd, zeg maar, had je dat natuurlijk veel minder. Zeker. In mijn tijd moest je gewoon iemand de wedstrijd recorden op VHS. Ja. En dan straks was het DVD, maar in mijn tijd was het VHS. Ja. En dan je gewoon store de tapes. Ja. En als je goed genoeg was, krijg je briefing in de briefingbus. En nu is het gewoon tekst of als je zei social media. Maar social media had een heel grote impact op recruiting. Ja, ja. En van heel veel, je hebt ook nu spelers in high school, zij hebben 3 miljoen followers. Dus zij maken al geld van zijn social media presence. Ja.
En dus de hele game heeft veranderd, zeg maar. Ja, bizar. Dus je zou kunnen zeggen dat het makkelijker is om nu gepikt te worden en eruit geselecteerd te worden dan... Je moet nog steeds goed zijn. Social media helpt. Je kan wel jezelf laten zien. Ja. Maar op het eind van de dag moet je gewoon een goede speler zijn. En je moet bewijs van dat hebben. Ja. De bewijs komt van wedstrijden. Mensen komen naar jou kijken en dit soort dingen. Maar social media helpt. Als je een paar bijzondere highlights hebt. En misschien gaat dat viral of zo. De name recognition is heel groot. Ja. En social media helpt met dat. Dus. Ja, cool. Ja, dus dat was eigenlijk Jason zijn verhaal over zijn tijd, of eigenlijk over zijn jeugd in Amerika, met colleges, universities. Ik denk dat het de hoogste tijd is dat we even een balletje gaan gooien. Ja. Dat we even een beetje gaan dribbelen en dat ik misschien nog wat waardevolle tips krijg van deze ex-professional. Ex-legend. Nee, niet ex-legend. Hij is nu een legend natuurlijk. Maar ex-professional. Dat ik nog even wat gouden tips krijg voor hoe je nou een bal in de basket krijgt. Dat is, Dus dat is goed. laten we even een balletje gaan gooien. Hoe zeg je dat eigenlijk? In Nederlands balletje gooien, maar shoot. Dus gewoon... Een beetje shoot around of zo. Shoot around. Ja. Shoot around. We're going to the shoot around. Shoot around. Yeah man. Yeah. Hoe is je routine? Wat was jouw routine? Ja, nu is het gewoon hier. Feel de bal. Voelen? Spin it. 2, set. Nog eens, want je hebt er altijd 2 natuurlijk, dus maar tenzij het N1 is, dat het... Ja, klopt. Ja. Zo. Okay. Maar wat voor de speler was je? Als je zelf als speler zijnde zou omschrijven, want je hebt natuurlijk positie in basketbal, je hebt small forward, point guard. Ja, Wat was jouw positie? It was a small forward, the 3, wij noemen dat. Maar mijn ding was, het was een echte goede verdediger. Okay. Zeker toen ik jong was. Dat was gewoon de basis van mijn baan, mijn rol, zeg maar. En vandaar, it was a glue guy, snap je? Want je hoeft niks dingen voor mij te rennen. Dat betekent geen plays of anything like that. Maar ik gewoon contribute offensively binnen de flow van de wedstrijd. Dus een heel goede verdediger, maar ook ik kan wel escapen aan de aanvallende kant. En deze soort spelers zijn heel waardevol binnen de ploeg. Ja. Want je hebt je stars. En vaak je stars zijn niet goed verdedigers. Ja. Dus iedereen heeft zijn rol en ik wist mijn rol heel goed. En ik heb het goed gespeeld. Wat een waardevolle speler. Gewoon Slim, goede passer. Een zekere speler, zeg maar. Gewoon, het was niet echt bijzonder met één ding, maar het was heel goed met veel dingen. Ja. Dus gewoon een glue guy. Ja, glue guy. Dat is een nieuwe term, glue guy. Ja, cool. Ja. Oké, een goede verdediger. Ga mij maar eens verdedigen, ik ben benieuwd. 1v1 me, man. 1v1. Okay. Let's check it out. Oh. Here we go. Oh yeah! I got it up though. Was het bal? Dat was good block. Thank you. Post right. Alright, game. Game? Let's call it. Oeh.
Goed gespeeld. Let's game. Goed effort. Ja jongens, zoals jullie zien, ik heb nu allemaal gouden tips gekregen. Ben ik al bijna professional, denk je? Zou ik met de Donar mee kunnen? Ja, ik denk je hebt een goede kans. Moet je even proberen, ja. Je hoort het jongens. Volgend jaar top klooster. Komt die Donar. Nee, ik hou lekker bij de video's en bij voetbal. Ja. Maar ja, laten we even verder naar jouw tijd in Europa. Mhm. Daar ben ik wel heel erg benieuwd naar hoe dat is voor een American native Mhm. om overseas te gaan Ja. naar Europa. Want je leeft in je bubbel in Amerika, Ja, klopt. toch? Ja. Ik weet niet hoe je dat ervaren hebt. Hoe is het voor jou geweest? Laten we eerst beginnen met hoe is dat allemaal gaan lopen, zeg maar. Want je hebt je university gedaan. Ja, university Nebraska. 4 jaar lang, ja. Ja. Hoe ben jij zo? De grootste doel was, ik wil naar de NBA te gaan. Tuurlijk. Maar dat lukt niet. Ik heb verschillende agents benaderd mij om te zeggen, wil je met ons tekenen en wij kunnen jou een plek vinden in Europa. Ja. Dus ik heb een agent voor gekozen, Ben Pensack. En mijn eerste baan was in Duitsland, Ja. op hoog niveau. Want ik kwam uit de Big 12, ik had een goede senior year. Dus om te beginnen in de BBL was een heel grote stap. En dat is een heel hoger niveau, sterke competitie. En mijn eerste plek was Ludwigsburg, Germany, dat is vlakbij Stuttgart. Okay. En ik kwam, iemand van de club heeft mij opgehaald van het vliegveld. Ja. En wij waren aan het rijden en de eerste ding ik kan herinneren was, kijk de tekenen, de signs, allemaal Duits. Ja. I was like, oh man, dit is echt. Af. Ja, het was like echt culture shock. I was like, wow, ik kan niks lezen, de street signs, niks. En dan, we gingen naar mijn appartement. En de eerste ding je ziet is de plugs. Oh ja. Dat is allemaal iets anders. Alles was anders. Ja. En de tv was gewoon alleen kanalen, allemaal in Duits. Als het een Engels programma was, het was, hoe zeg je dat? Voice-over, Voice-over, ja. met Duits. Oké. De enige dingen ik kan wel kijken was CNN en MTV, maar MTV was ook meestal Duits. Oké. Gelukkig in deze tijd had je DVD's, maar dit was voor, snap je had wel de internet, Skype had net begonnen. Je had geen FaceTime, geen WhatsApp. Ja. Dus mijn eerste nacht, ik heb mijn moeder gebeld en ik zei, ik weet niet als ik dit kan doen, snap je? Dit is gewoon te veel veranderen voor mij. En ik was helemaal alleen. In deze tijd was ik ook, ik had een vrouw en zij was zwanger, maar zij was nog steeds in de States. En ik herinner dat mijn eerste maaltijd was van McDonald's, want ik wist niet de andere restaurants. Ik zei, ik weet niet wat dit is. Dus ik ging naar McDonald's en mijn eerste nacht was heel lonely. Maar dan de volgende dag ging ik naar training en ik heb mijn teamgenoten ontmoet en begint het een beetje connectie, een beetje vrienden. Maar wat ik jammer vind, en ik gebruik dit verhaal, want ik werk nu met jeugd en ik probeer met verschillende dingen, mentaal weerbaarheid, dit soort stuff, met mijn academy. Ik had een heel moeilijke eerste 2 jaar in Europa. En jouw eerste jaar is super belangrijk om de traject van jouw carrière. Dus mijn doel, wat ik dacht was, kijk, ik ga naar Duitsland, speel goed en dan ik ga een stapje hoger en ik wil zo hoog mogelijk te komen. Maar mijn vrouw had een heel moeilijke zwangerschap, dus het was lastig om te focussen, dus ik kwam later naar Duitsland. En dan mijn vader wordt erg ziek de eerste jaar, dus dat was een beetje, het was lastig om op basketbal te focussen. Maar mijn eerste jaar, basketbal het was aan een heel goede ploeg. Niemand had het verwacht. We hebben een tweede plaats in Duitsland afgelopen en dat was gewoon bijzonder. Ik heb veel geleerd van de vets en dat was echt de foundation, de foundatie van de basis
van mijn carrière in Europa. De tweede jaar, mijn vader was overleden. Mijn eerste relatie was out. Mijn zoon ging naar Amerika. Dus dat was een beetje te veel emotioneel voor mij. Ja. En vandaar dat had een heel slechte impact op mijn carrière in Europa. Heb je nog wel eens last van dat jaar? Denk je nog wel eens terug aan dat soort momenten in je carrière? Ja, vaak. Want kijk, in een normale situatie als ik alleen was, ik denk ik kan wel, ik ken mezelf en ik kan alles mijn energie en focus inzetten op wat ik moet doen. En ik denk het was een andere, zeg maar, outcome. Nou. Maar ja, helaas, dat was het leven. Dus moet je gewoon doorgaan. Ja. En ik ging van Duitsland naar IJsland. Ja. Heel lager niveau. Ja. Veel minder geld. Ik was gewenst, Big 12, Duitsland. En dan zit ik in IJsland. Maar in IJsland heb ik, hoe zeg je dat, weer ontdekt. Ja. Mijn liefde voor basketbal. Je hebt het weer gevonden. Je hebt het weer opnieuw gevonden. Mezelf gevonden. Ik kwam uit een moeilijke tijd en mijn teamgenoten daar waren echt. Het was een bijzondere situatie. Een van mijn teamgenoten heeft de hoogste niveau in Europa gespeeld, ook NBA. En die andere had nog een teammate dat heeft ook een goede niveau in Europa gespeeld. Dus wij hadden een heel goede ploeg. Ik kwam uit Duitsland en we hadden een bijzondere jaar daar. Ja. En vandaar kwam ik naar Groningen. Ja. En in Groningen heb ik meteen als thuis gevoeld. Ja. Niet alleen met basketbal. Basketbal ging heel goed, maar de staat. En ik was gebencht aan Europa in mijn vierde jaar. Ja. Dus het gaat gewoon echt een goede fondatie, zeg maar, om naar Groningen te komen. Klopt. Daardoor. Ja. Maar je geeft aan dat je eigenlijk 3 best wel moeilijke jaren hebt gehad in het begin in Europa. Super mooi. Is de basketbal daar ook echt beeldend voor geweest dat je door de basketbal, door jouw passie, dat je alsnog daardoor vooral toch door die moeilijke tijd bent gekomen? Ja, zou je zeggen dat de basketbal daar centraal staat? In IJsland wel, want in Duitsland, ik had die idee dat misschien moet ik stappen, het was dus gewoon te veel. Basketbal loopt niet goed, het ging niet goed. Als ik zei, ik had te veel dingen in mijn hoofd om te focussen en presenteren op zo'n niveau. Like, de BBL is een super hoog niveau. Is het hoger dan Nederland? Ja, for sure. Ja. En dus voor mij was het oké, ik ga de code misschien, ik wil terug naar Amerika, dus gewoon werken, blijf bij mijn zoon en dit en dat. Maar en ik ging naar IJsland en als ik zei, ik heb weer basketbal staat echt centraal, want ik vond de liefde weer, ik heb de liefde weer gevonden. Ja. En het was echt een fun jaar. Ik had veel plezier van. De mensen in IJsland zijn echt aardige mensen en ik zal het nooit vergeten. Maar basketbal staat centraal en ik denk dat is de kracht van sport, zeg maar. En dan mijn eerste jaar hier was ook bijzonder. We hebben de kampioenschap gewonnen en we hebben alleen 3 wedstrijden verloren het hele jaar. Meteen een connectie met de publiek en het was ook een leuke tijd. Dus basketbal heeft mij echt geholpen door een moeilijke tijd te komen. Zeker. Cool. Maar laten we even teruggaan naar een paar jaar terug in de tijd. Waarom heb jij de NBA niet gehaald? Ja, het was gewoon niet goed genoeg. Het is hetzelfde verhaal als met high school naar universiteit. Moet je goed genoeg presenteren of presteren. Wat je had nodig was iets anders dan vandaag. Vandaag, als je bent gewoon een goede speler, maakt niet uit de lengte en dit soort dingen. Kun je veel dingen doen op veld en zeggen, oké, misschien ga ik kunnen helpen met dit en dat. Je hebt nu, de game is een soort van positionless. En het heeft veel veranderd toen ik in mijn tijd was. In mijn tijd zei, je speelt bijvoorbeeld small forward, maar je bent alleen 6'4". Wij willen jou 6'7" en 6'8" te zijn. Dat was echt de ding. En dan schieten en dit soort dingen. Maar in court was het gewoon niet goed genoeg. Maar was, als ik zei, ik heb goed genoeg gedaan om naar Europa te gaan. Dus dat was mijn is ook mooi natuurlijk. Ja. Heb je nog in je universiteit, heb je nog tegen oud NBA-spelers of
Ja, Ja, veel. niet meer. Ja, tegen veel anderen. Veel NBA-spelers Ja? komt uit de Big 12. Daarom heb ik voor Nebraska gekozen. Heb je een aantal bekende namen tegen wie je hebt gespeeld? De grootste naam, ja, bekende naam, ik denk niet zoveel Moet je mensen even terug, kennen hem. zeg maar. Yeah, like LaMarcus Aldridge. Oh, echt? Hij ging naar Texas. Kansas had hem veel, maar niet echte, like Kirk Heinrich, Nick Collison. Ja, er was veel, maar niet een superstar. Ik was 1 jaar te vroeg voor Durant. Echt? Hij kwam naar Texas het jaar Ja. na mijn laatste jaar in Nebraska. Maar ja. Ben jij een leider? Ja, maar meer van voorbeelden, niet met soort van praten. Ik denk ik kom elke Lead by dag. example. Precies, lead by example. Één van de eerste hier, één van de laatste week. Elke dag vol inzet. Dit soort dingen. En dat soort mindset probeer ik te brengen naar mijn academy. En mijn werk met Joop door basketbal. Want ik denk dat je kan wel veel bereiken met dit soort mindset. Niet alleen met sport, maar gewoon in je normale leven. Zeg. Ja, want dat vind ik ook. Eigenlijk als je iets voor ogen hebt, je hebt een bepaald doel voor ogen en je gelooft er echt in, dan kun je dat realiseren. Klopt. Toch? Ja, klopt. Ja. Ja, ik ben één. Heb je dat ook, besefte jij dat ook eigenlijk tijdens jouw actieve carrière, dat je met je mind zeg maar bepaalde dingen kunt bereiken? Dus was jij toen, als je zo terugkijkt, was jij toen ook al zo ver qua mindset en zelfontwikkeling, dat je daar echt bewust mee bezig was? Of achteraf terugkijkende? Kijk, het was een proces. Ja. Toen ik jonger was, vooral high school, bijvoorbeeld, het is een interessant verhaal, ik maak het kort, maar in high school heb ik 2 keer, 1 keer naar de finale in de state tournament en we hebben dikke verloren. Ja. En dan 1 keer heb ik heel slecht gespeeld in de grootste wedstrijd in de state tournament. Ja. En het was puur mentaal. Ja. En de moment was te groot voor mij. En dan had ik in college hebben wij niet voor een echte prijs gespeeld. Maar wij hebben van heel slechte begint en dan wij hebben veel dingen bereikt binnen de Big 12. Veel dingen binnen de Big 12 bereikt mijn laatste jaar. Maar persoonlijk was ik veel betere speler. Dat was ook een proces. Maar de mentaal weerbaarheid dat je moet hebben om zo'n niveau te spelen, heb ik ontwikkeld in college. Want elke training, elke wedstrijd, je moet gewoon vol inzet geven. En dat is hoe ik prof heb geworden. En nu? Je bent nu retired pro. Waar ben je nu mee bezig? Wat zijn je banen nu? Ik zit nu in onderwijs. Ik werk bij Noorderpoort. Ik ben super dankbaar om deze baan te hebben. Noorderpoort, maar ik zit in Noordersport. Ook bij de hotelschool. Ik heb echt leuke collega's, echt een mooie werksfeer, omgeving. Dus ik ben echt blij en dankbaar dat ik de kans daar heb om te werken. Ja. En ik heb mijn eigen academy, zeg je dat? Opgericht. Opgericht. Ja. En dat begint een beetje te lopen, maar ik wil gewoon basketbal gebruiken om de dingen die wij hebben net over gesproken over te brengen naar Joop. En ik heb veel ervaring met niet alleen spelen, maar trainen. Van mijn tijd in Amerika in de zomer heb ik veel mezelf getraind, maar ik ook geef training aan spelers. Ja, precies. Ja. Dus ik wil dat ook hier te doen, cool. Maar combineren met gezonde leefstijl, soort dingen. Hoe ziet de toekomst van Jason in Nederland eruit? Blijf je in Nederland? Ga je terug? Kijk, ik heb 2 kinderen hier, dus voor de foreseeable future wil ik hier blijven en bij hen te blijven. Want het was niet bij mijn eerste zoon. Ik wil dat situatie niet weer. Wel, zeker
nieuw. We zijn 6 en 3, dus te jong. Misschien als hij een beetje ouder wordt, dan weet ik niet. Maar ik wil echt blijven ontwikkelen binnen onderwijs bij Noorderpoort. En dan ik wil echt mijn academy te ontwikkelen. Dat ik kan wel met zoveel jeugd werken als mogelijk. Niet alleen met de basketbal, maar als ik zei, positieve gezondheid, gezonde leefstijl, mindset en dit soort dingen. Dus geef mij ervaring aan hun. Ik heb heel veel. Ik heb een lange proces gegaan met mijn tijd als een prof basketballer. En ik denk ik heb heel veel dat ik kan de jeugd geven, zeg maar. Ben je gelukkig? Ja, ik ben heel gelukkig. Ik zit nu in een beetje moeilijke periode in mijn leven, maar ik heb alles te vertrouwen dat ik heb genoeg veerkracht om door te komen. En ik gewoon mijn energie inzet in, als ik zei, mijn carrière in onderwijs en mijn academy. Dus ik denk over tijd komt het weer goed. Daarom, Als je één laatste boodschap aan een kijker mag geven, wat zou dat zijn? Dus eerst Kijk maar in de camera. bedankt voor de kans om met jou te spreken. Kijk, iedereen just blijf gezond. Zorg zorg over jezelf en probeer een gezonde leefstijl te leven. En als je kan, kom naar de Donar wedstrijd ook. Je hoorde het. Iedereen, bedankt voor het kijken. Dit was de eerste video van In Gesprek Met. Ik denk dat we volgende week bij Myron Hamming langs gaan. Dat is de stadsdichter van Groningen. Die heeft ook een heel interessant een heel interessant verhaal bedoel ik. Abonneer zeker even op mijn kanaal. Laat een likeje achter. Deel het met al je vrienden. En it's a wrap. It's a wrap. Thanks. Sir.